Nou jongens, we zijn er al haast. We zullen even een paar teksten hier opnemen nog op het dek. En dan haast het eiland op. Nou, hier staat de onthulling van de portrettenplak. Uitspraak in een woord beter, jongens. Maar ik ga toch nog even wat lezen. Nou jongens, ik ga hier mooi uitzicht op het beukennootje. Goeiemorgen, een nieuwe weekenvlog. En ja jongens, het Wierse 4. Ik mocht van het tweede seizoen van 4 in het Roen op een paard. En deze keer mocht ik naar het eiland skiën. Skimmelzeg. Het was hartstikke mooi. Ik weet together met Bart Kingma en met Dirk, de cameraman. En op het eiland had Anneke us heel nog rondleren. En ik ben nog een jong feitje kwam. Een van de laatste nog eilandtaalsprekers, Jesse. En daar had ik nog een heel mooi paté van. Had ik net vlogd, ben ik helemaal vergeten. Maar ik denk echt van, als je echt heel nieuwsgierig bent, surf dan naar de uitsturingen van 4 in het Roen. En ik laat je nog even weten wanneer het nieuwe seizoen ervan komt. Maar ben je toch heel nieuwsgierig? Check dan even het seizoen van Vargt hier. Gewoon op YouTube intypen, 4 in het Roen. En dan kun je alle uitsturingen van Vargt hier nog even weer zien. En dan zie je mijn reis op een paard naar alle Friese taalvarianten. Dus mijn avontuur op skiën. Check maar even. Ja jongens, ik ben op Lauwersoog. Het is er 4. We beginnen met de opnames van het tweede seizoen van 4 in het Roen. Ik ben heel nieuwsgierig en ik hoop je heel mooie beelden van het eiland nog te maken kennen. En een beetje meer over de taal van skiën, het eilanders, is dat het zelf niet meer. We beginnen het zien. Skimmelzeg, joh. Nou jongens, we zijn er al haast. We zullen even een paar teksten hier opnemen nog op het dek. En dan haast het eiland op. Nou jongens, het eerste shot zit erop. Maar Anneke zal dus hoe het eiland heen begeleiden. Zij is heel vol op het eiland vinden, zie ik ook groeit. Wen het nou in Lauwersoog, maar ze wint ook heel vol op het eiland. Dus let's go. Ja, jongens, ik weet net wat je met schenken, maar een lepel echt super dichtbij. Ik is het viraal toch wel heel dichtbij. En die blijft ook mooi, die stoort hem helemaal niet aan u. Ik vind het wel prima. Machtig. Ja, echt een eiland op een eiland, heel mooi. We binnen bij het strand. Maar daar, als je op een eiland bent, dan ga ik even naar het strand. Hoor. Oké, Tjetje, je mag wel weer omkomen. In de pocket. In de pocket. Wie krijgt even een hapje eten bij Hotel van de Werf. Een lekker broodje kipsaté. Even weer wat benzine in het motor natuurlijk, want we hadden al een hele mannen erop zitten. Van de middag gaan we nog opnames bij de opening van de Echo-route, verhalenroute. En er wordt een portret presenteren van onder andere Jesse. En Jesse maakt vanmiddag ook nog even een interview. En dat is nog een jonge jongen die het echt nog het eilanders praat. Het echt nog broekt. Eén van de weinigen. Dus ik ben heel nieuwsgierig. Er is hier al je reuring in, hier op skiën. Dus van alles te zien en te beleven. En we beginnen met je vol goede moed in. En ik ben heel nieuwsgierig wat we nog meer van talenfamilie zien komen hier op het eiland skiën. Nou, hier staat de onthulling van de portrettenplak. Ja, dat film je toe met de Gruttekamer, dus dat zul je hem net zien. Als we daar echt nieuwsgierig mee binnen, dan maken we gewoon de aflevering van 4 in het Roen zien natuurlijk van skiën. Wanneer die uitkomt, laat ik je hem beter. Maar hier babbelt het al, ja. Je vond het een eer om mee te doen. Wij vonden het een eer dat je mee wilde doen. Kun je iets vertellen over jouw verhaal? Mijn verhaal gaat over hoe ik op het eiland terechtgekomen ben en hoe ik kinderburgemeester ben geworden. We gaan een bal. De evening gaat los. Aftellen van 10 naar 0. Wauw. Ja,
we gaan verder. Ik zal mij Anneke de tekst van het lied terugnemen. En ik heb gezongen. Dus ik ben heel benieuwd naar hoe ik de woorden uitspreek. Maar daar helpt Anneke me weer. Dat komt vast klaar. Ja, jongens, maar misschien hoe leuk plak dat we vonden gaan we hebben het versje draaien. Maar echt met al die van die... echt te gek. Dan gaan we aan lekker jongen. Hoe hast de zin in Anneke aan het jongen? Ja? Ja? Ronald is eigenlijk, die zegt het niet. Die zegt dat het want dan komen er te veel mensen. Oh ja, dit is alleen voor eilanders zelf. Dus wie mij hier speciaal, mij weer wezen, maar roze. Nou, ik zet me even stemmen en dan gaan we los. Oh, tja. Dirk brengt dus licht. Ja. Ik doe mijn best. Ik ken het dus nog echt, maar ik doe mijn best. Ik beziek je. Zong me mee in alle Friese talen. De taal is verbindt, zo klinkt dien en hop klinkt min. En je trok mijn versies en verhalen. Van dorp naar stad, van zee naar land. Van mim op dochter en van heid op zijn. Lauw. Lauw? Ja. Ja, dit is aan het Frans. Ik ken haspel krijgen. Uitspraak in een woord beter, jongens. Maar ik ga toch nog even wat lezen. Al je activiteiten hier op skiën, Joet. Van alles te beleven. Nou jongens, ik ga je mooi uitzicht op het Beukennootje. Een orkest maakt het hem nou klaar om daar te spelen. En hier op deze tafel zal ik een peteerke gaan met Jesse en met Anneke. En ja, ik goed hier de toekomst van de taalshirt. En ja, wat hij ervan vindt dat heel veel jongeren van het eiland naar de festival gaan te ween. Ja, dat verdwijnt het je dus wel. Ah, hark. Ik heb krijg naar mij pikken, hoor. Nou, de man die ben alles nog even aan het uitpakken. Er komen nog lampen, leeuwik, en een bakje koffie. Dus ik zit hier wel even goed. Even rest. Het is best een drukke dijs, maar wel heel leuk en heel gezellig met Anneke. Dus ja, dat is wel een goede match. Mooi met haar song, heel tevreden. Dus ja, nog even peteer met Jess. En dan, we gaan in principe alle omjouwingsshots dienen. Dus na de peteer gaan we weer naar de Veerboeltuin en dan weer naar de festival. En dan ben ik heel benieuwd wat Bart van deze uitsturing meidje gaat. Want ja, we gaan natuurlijk heel veel shots maken. Maar uiteindelijk bleven er maar 10 minuten van de uur. Dus ja, dat is altijd de vraag hoe dat dan gaat. Eerst maar een bakje koffie en aan een peteer met Jess. Nou, het peteer zit erop. Wat een superleuke kerel. Ja, hij vindt het echt al wel lastig om de taal te spreken. Ja, het is toch echt een taal die tot uitstellen is, wat wel heel spietig is. Maar ik hoef zien dat die grutskens van die taal en van het eilanderwezen, dat erin zit. Dus wij zullen inpakken en daarnaast naar de boot. Op naar de festival, jongens. En hier op televisie nog even een beetje ontdekken naar de echo's van Schiermonnikoog. We hebben natuurlijk Jesse op het portret. We gaan weer om naar het festival. Ja jongens, de kop is er dus al. De eerste opnames voor het tweede seizoen van 4 in het Roen. We gaan nog naar een heel soort plakken. We hadden een afspraak nog weer in Duitsland. Zaterfrisch. Dus daar ben ik wel heel benieuwd naar. Dat is weer een Duitse variant. We zullen nog naar Hilpen. En we hadden nog het Woordfrisk. Nou, dat past me als een jas. Ik als Woordpiek. Dus die fjouwen geven we nog bij Del. En we maken ook nog een uitsturing over alle varianten die we vorig jaar hadden. En dit hier, de meidjes van een compilatie van. En vanzelfs het nummer van 4 in het Roen. Waarin we van elke variant een zin in het versje opnemen gaan. En een hele mooie clip met alle mooie beelden die we op alle plakken maken gaan. Ja, en ja jongens... het is er 4 tijd om te behangen op de ben hun nieuwe kamers. Maar ja, dan moet er eerst wel spul van komen. Behangplaksel, neem maar op. Ik ben met Ildo naar de bouwmerken. Check. En we hadden een behangkwast. En we hadden zo'n soort snijden, denk je. En een rollen. We hier dus ook nog 2 rollen. Dus dan gaan we hartstikke genoeg, denk ik. Ik denk dat het wel slaat. En natuurlijk lim maar we gaan, hè. Ja. En we gaan een kaartje. Dat laten we wat verkleuren in wie al hier uit zo'n verdienkamer. Want voor zaken weten we het nog net zo goed. Maar voor Ildo gaan we wel een hele goede. Dus hebben we zo'n beeld wel lezen. Dat hier wel even verkleuren. Geel. Ildo krijgt een hele gekleurde kamer. Ja. En dit is een beetje voor de achterwand. Zeg maar de green wand. Ik doe alle wanden in 1 kleur aan.
En dan ga ik één wand helemaal beschilderen met allerlei blom. En die kleuren komen nou, denk ik. Alle felle kleurtjes, hè? Ja. Dit nemen we zo. Wat voor kleurtjes? Ik heb met allerlei blomkes maatje op die behang. Red. Ja. Blauw. Pers. En geel. Ja. Beetje koraal-oranje, ja. En roze en petrol. En groen. Ja, een beetje groen is dat, ja. Oh jongen, wat een mooie kleur uit heel. Ja, die heb je nog niet. Roze. Die heb je nog niet. Dit is voor de achterwand. Maar dan je nu het ziekje, hè? Nog deze. Oh ja, die heb je. Nou, maar eens even zien. Dit is de basiskleur. En dan ging ik met deze kleur al die mooie bloemen erop schilderen, hè? Ja. Ja. Maar eerst maar we behangen. En dat is nog wel een klusje. Dus jij en ik zullen together behangen. Ik laat je maar aansluiten. We hebben alles al wel stukt. Maar nog even kitten, maar dan kunnen we beginnen met behangen. En dan dat ze echt nog even veetje. Ja, het is nog een beetje stoffig, zo mem, hè? Ja. Kun je me wel in helpen? Even een bezemke droegen en even stofzogen. En ik zie er staat in oormaat. Hier is helemaal haast een witte gewoon voelt daar, hè? Ja. Maar kun je het hierin vinden? Jawel. Ja? Nou, gaan we naar de kassa. Ik tel de zwieren ding, tel de lichte ding. Zullen we dat maar? Mag ik alles tellen? Ik tel de kaartjes. De kaartjes, nou mooi, dat scheelt. Door! Op naar de kassa en nog even lekker struinen bij de accessoires. Ja, rustig gewoon, jongen. Hindert niks. Alle tijd. Ja, zo'n multje, een roze multje. Die is grappig. En een Een grussen. tuutje. Een grussen. Oh, en ik nog een grutte. Oh, er is boeken tussen. Dat is een soort van boekensteun. Ik heb de boekjes ertussen zetten. Dat is wel heel leuk. Zie, ik eens ze iepen en dan kun je tussen die boeken stingen. Dat is misschien wel handig, hè? Dat zijn volle boeken. Ik heb wel leuke tafeltjes, hè? Ik heb wel eens een nachttafeltje, een nachtkastje. Ja, dat wil ik. Eerst maar even de kleur, hè? Dan hebben we spul op, ja? Even zien wat er al is, toch? Dan weten we dat een beetje. Dat is wel handig om te weten. Zullen doen? Oeh, ja. Hier is ik al je kleur. Nog meer kleuren, tafeltjes en krukjes. Zo. Ja, kijk eens maar jitten. Heel grappig. Zou je verder zien? Misschien nog mooi vlierkleed of soks of wat? Of een plantje. Of een plantje. Kleedje. Ja. Blomke, kleedje. Een runtje kleedje. Hartje, kleedje. Daar. Zie je die? Mijn hartjes en mijn smileys. Dus dat is wel leuk. Kersentjes. Ik weet het. Dit is mijn hartje kersen. Zo shit. Oh, lekker zaad. Lekker zo. Hier hebben nog kastjes, echt wel handig. Als je ergens wat spul op kwijt kan. Hier kan boeken in. Boekenkastje. Vind ik wel heel leuk, die blauwe. Blauwe. Ja, dat blauwe kastje. Ik is al je mooie spulletjes. Ik heb wel dat wie. Nou, zit goed. Ja. mooi bankje heeft u voor. En we zijn in de winkel. En toen dacht ik ga even chillen. Zie je, is mooi die waterskoet in, mandjes. Dat is echt wel handig. Hier bijkers. Oh jongens, keuze zat. Te volle keus. Ja, beginnen hoe en dan laten we hem even zien wat al hier al stuk is. Zet daar aan boven even zien laten. Hoe vier we binnen? En dan kunnen we gewoon poetsen. Poetsen. A few moments later. Nou jongens, we hier nog 12 rolletjes lezen, hè? En dan hier in de bie komen we een heel eind, denk ik. Waar is die kamer wat dit? Zaken, ja. Schön, alles is al stuukt en echt al weer skuurt. Jelke moet alleen nog even kitten. Dan kunnen we beginnen. Maar we dienen net even snel. Ja. Wat zaken zien is dit, maar werk is toe. Naar de orka. Hier. Dit is een kamer, hè? Ja, alles is al skuurt. Dan komt dit grote ding, komt hierin. Gaan we extra warm water vragen voor de nieuwe badkamer in je boven. Nou ja, dan kun je hier ook mooi verstoppertje bordje heen in dit kastje. Dit is wel een mooi verstopplakje, hè? En nou, hier komt dan een soort bureautje met cuptafel, komt hier voor die, hè? Ja. En die verklaarskleren. Ja. Hier komt het bed en op deze wand wil ik dus bloemen tekenen. Alle orenwanden worden een beetje die peach, lichtrozige kleur en dan gaat met hier al die mooie bloemen op schilderen. Maar die felle kleurtjes, die weet zacht hè? Ja. En de kledingkast, die komt hier achter. Het wordt in je grote verste kast op maat. Hier komt de kledingkast. Dus ruimte zat. Ja, we zullen alle staf, want let eens even zien hoeveel staf zit doorlopen. Zie maar jongens, we zitten even een beetje om het stafje hier. Oh, een blote liem net plakken. En dan
kun je elke keer kitten, dan kan je maken. Dus we gaan lekker poetsen. Nou ja, ik heb hele goede hulp, dus ze staan er gewoon, weet het wel wat. En ja, de band die krijgen heel tijd missen in hun eigen kamerke en hun nieuwe kamerke. Hilde krijgt dus heel door al je felle kleuren. Van zaken wordt het een beetje een wat neutralere kleur, maar een beetje met een voetbaltintje natuurlijk, hoe zoet ik was. Dus die wordt wat een voetbalkamer, maar wat neonlicht hier en daar, hier toen neonstrips. Dus dat wordt wat een stoerdere kamer. En dan kinderen aan dat er wat ouder is, had het er echt nog gewoon. Hilde kan ook nog al je felle kleurtjes en printjes gaan. Die is nog wat jonger. Maar ja, zaken komt op mijn leeftijd. Dan, ja, ik woon net hoe 2 jaar dat ik voor het wemmats is, maar dus zo doen we dat wat. Ja jongens, en dan zit de vlag van deze week er alweer op. Ik zou zeggen, vond je dit nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauw toenkom heen. En via het net de chillen te downloaden voor die tablet als telefoon. Want mij dit vlog. Hey hoi.